سلامونه، زه بشیر یم له افغان ټپس څخه تاسو ته د هالندي ژبې ورځني اړین اصطلاحات او جملې له پښتو ژباړې سره وړاندې کوم. Dag, Hallo, openbaar vervoer. openbaar vervoer. عامه ترانسپورت. Waar is de bushalte? Waar is de bushalte? د بس تمځای چیرته دی؟ Welke bus rijdt er naar het centrum? Welke bus rijdt er naar het centrum? کوم بس مرکز ته ځي؟ Welke bus moet ik nemen? Welke bus moet ik nemen? کوم بس باید ونیسم؟ Moet ik overstappen? Moet ik overstappen? آیا زه باید بس بدل کړم؟ Waar moet ik overstappen? Waar moet ik overstappen? زه باید چیرته بس بدل کړم؟ Hoeveel kost een kaartje? Hoeveel kost een kaartje? یو ټیکټ څو روپۍ دی؟ Hoeveel haltes zijn het naar het centrum? Hoeveel haltes zijn het naar het centrum? سنټروم یا د ښار مرکز ته څومره تمځایونه دي؟ U moet hier uitstappen. U moet hier uitstappen. تاسو باید له دې ځایه ښکته شئ. U moet achteraan uitstappen. U moet achteraan uitstappen. تاسو باید د بس له شا دروازې ښکته شئ. De volgende metro komt over 5 minuten. De volgende metro komt over 5 minuten. راتلونکي میترو 15 دقیقو کې راځي. De volgende tram komt over 10 minuten. De volgende tram komt over 10 minuten. راتلونکی ترام په 10 دقیقو کې راځي. De volgende bus komt over 15 minuten. De volgende bus komt over 15 minuten. راتلونکی بس په 15 دقیقو کې راځي. Wanneer gaat de laatste metro? Wanneer gaat de laatste metro? وروستی میترو څه وخت ځي؟ Wanneer gaat de laatste tram? Wanneer gaat de laatste tram? وروستی ترام څه وخت ځي؟ Wanneer gaat de laatste bus? Wanneer gaat de laatste bus? وروستی بس څه وخت ځي؟ Heeft u een kaartje? Heeft u een kaartje? آیا تاسو ټیکټ لرئ؟ Een kaartje? Nee, ik heb geen kaartje. Een kaartje? Nee, ik heb geen kaartje. یو ټیکټ؟ نه، زه ټیکټ نه لرم. Dan moet u een boete betalen. Dan moet u een boete betalen. نو بیا تاسو باید جریمه ورکړئ. راځئ دا جمله یو ځل بیا له سره واورو. تاسو ته هم وخت درکوو چې په هالندي ژبه جمله تکرار کړئ. ورپسې زه پښتو معنا درته وایم. Openbaar vervoer. Openbaar vervoer. عامه ترانسپورت. Waar is de bushalte? Waar is de bushalte? د بس تمځای چیرته دی؟ Welke bus rijdt er naar het centrum? Welke bus rijdt er naar het centrum? کوم بس مرکز ته ځي؟ Welke bus moet ik nemen? Welke bus moet ik nemen? کوم بس باید ونیسم؟ Moet ik overstappen? Moet ik overstappen? آیا زه باید بس بدل کړم؟ Waar moet ik overstappen? Waar moet ik overstappen? زه باید چیرته بس بدل کړم؟ Hoeveel kost een kaartje? Hoeveel kost een kaartje? یو ټیکټ څو روپۍ دی؟ Hoeveel haltes zijn het naar het centrum? Hoeveel haltes zijn het naar het centrum? سنټروم یا د ښار مرکز ته څومره تمځایونه دي؟ U moet hier uitstappen. U moet hier uitstappen. تاسو باید له دې ځایه ښکته شئ. U moet achteraan uitstappen. U moet achteraan uitstappen. تاسو باید د بس له شا دروازې ښکته شئ. De volgende metro komt over 5 minuten. De volgende metro komt over 5 minuten. راتلونکي میترو 15 دقیقو کې راځي. De volgende tram komt over 10 minuten. De volgende tram komt over 10 minuten. راتلونکی ترام په 10 دقیقو کې راځي. De volgende bus komt over 15 minuten. De volgende bus komt over 15 minuten. راتلونکی بس په 15 دقیقو کې راځي. Wanneer gaat de laatste metro? Wanneer gaat de laatste metro? وروستی میترو څه وخت ځي؟ Wanneer gaat de laatste tram? Wanneer gaat de laatste tram? وروستی ترام څه وخت ځي؟ Wanneer gaat de laatste bus?
Wanneer gaat de laatste bus? وروستی بس څه وخت ځي؟ Heeft u een kaartje? Heeft u een kaartje? آیا تاسو ټیکټ لرئ؟ Een kaartje? Nee, ik heb geen kaartje. Een kaartje? Nee, ik heb geen kaartje. یو ټیکټ؟ نه زه ټیکټ نه لرم. Dan moet u een boete betalen. Dan moet u een boete betalen. نو بیا تاسو باید جریمه ورکړئ. دا زموږ د نن ورځې درس. تر بیا د خدای په امان. Dag! Tot ziens.